Neffens de rechtbank kan net bewiest worden waar Redma Smedema slijn of skopt had. April vliegen hier in Club Q. Er binnen dan wel 200 tjoegen jet, maar die verklaringen binnen net broekbaar. Een aantal van de door deze getuigen afgelegde verklaringen is onbruikbaar als bewijs, omdat ze niet inhouden wat de getuige zelf heeft waargenomen of ondervonden, maar slechts gissingen, vermoedens en veronderstellingen bevatten. Een ander deel van de getuigen heeft niet kunnen waarnemen wie Redma Smedema heeft geslagen. Het Openbaar Ministerie woede vertochten uit Dan Woord, Broeksterwoord, Van Woorden en Dokkum als groep verantwoordelijk houden voor de deer van Redma Smedema. Daarom binnen een paar weken celstraffen en taakstraffen eerske. Neffens het OM had ze alle keer meedien onder vjochterij of onval. Maar ook dat is net te bewijzen. De rechtbank is van oordeel dat het springend en wild dansen niet kan worden gezien als een onderdeel van een aanval. Hoewel dit dansen kan worden aangeduid als een provocatie van andere aanwezige personen op de dansvloer van Club Q, kan naar het oordeel van de rechtbank niet gezegd worden dat verdachte zich met deze gedragingen schuldig heeft gemaakt aan het opzettelijk meedoen aan een aanval. Bij die inwidriehoed opluchting, bij de oor grutte teleurstelling. Ik kan me voorstellen dat de heid en mem breed binnen van de verdachten die er zitten. Dus dat kan ik me heel goed voorstellen. Voor u is het wel even van ja, we hadden altijd vregen om een weerhit. We hadden altijd vregen als die jongens vertellen worden. En nou lijkt het of wordt het berinnend als je maar stilhouden. Daar hebben we wel moeite mee als gezin. Smedema hoopt dat het OM in hege beroep gaat. Want hij denkt dat deze groep met de deer van zijn zoon te krijgen had. Ja, ik ken het wel zeggen. Maar het bloot wel bij mijn gevoel. Ik ken het ook net bewijzen. Dus ik moet het bij mezelf horen. Mijn gevoel zei dat je de goede groep zit.